Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromo we Wato, ala de Yongwang, we Karu ko Archie, de Prespartori van Yusufu Serana Sepsa. So good so, me baro di not go commit so it also go commit as we pay def mama Sernang, Kagayesi, Opoyai, Luku en Yere Sani. Bawa omu, abetaki, kijk Luku Yere luister. En mis door je apparaat. Ja, was er gambo. Direct zei tak u de bagati de channel presparnioso. Maar volgens mij ben je maar bar ala des ma orina trase de diaspora. Ala sanna ma we bar orina trase. E we accident nogmaals. We hadden bang in aan de sturo. We arke de prespartori. Natuurlijk tide. We tak over boevertori. En tori sang sakba ma bepaalde man. Vergiti. En in een programma nisi. We herinneren die baga. En zo maar zeggen. Asasan de want Yere Jaso. If inosap sumai grandpa, de inosap sumai chisane. Dat die. Ja, first. Ja. If inosap sumai grandma, de inosap so tu na you. Dat. Je verstaan. En daarom maak ik het belangrijk voor terug, via sabi, dat te na ki borsu. E anatapi borsu de dat ja mina soansma, mina soan rutu, soan pernasi so. Me vino sabi, Ja. dat ja wan soboto. Dus dat die. En dat no kan. En mi no denk dat is sobote libin sernam. Ja. Nee, alas ma ja so sapsa wani. En sawe beji ina programma disi. Dat in go verstaan de pot desani 1 en 1 de non pot 1 en 1 is 3. Men pot 1 en 1 is 2. Ja. Alleen dat na te ware. 1 en 1 is 3. Dat comedie. Ja. Ja? Dat Maar is 1 en 1 is 2. Na te ware. Dus dat die. Na leg vast aan de. Ja, Je verstaan. want bepaalde smannen lopen dat. Nee. Dan loopt die legde uit Sambipsa. Want de ballen met gewoon, wie nog een luku verleden. Want die hebben gaan scoren. Ja. Abe leef Columbus, abe zak Columbus. Abe- Abe zak Columbus. En abe zak Columbus. Nee. Maar ben leren toch? Abem leren, ja. En ik ben nu best voor sabe, die ben met repetitie. Dat geschiedenis een beetje is Onvoldoende toch? onvoldoende. Dus in het dood is, je hebt zo'n ding, maar Sambipsa voorzien. Ja, want ik kan lukuta. Oh ja, Columbus bij de one wet man, dus min af saben. Juist. Die saben toch? Dus Ja. zo, uno van programma die zie, we zorgen omdat boevoerten gasten zaten in het parlement, zaten in de regering en met die bari. Tidena day. Ja, we zorgen, zaten we doen. Juist. Dat they luku ala de san disi. Para rut archi man luku manana sasa. Want omshak aksimi. Ja, natuurlijk. Omshak taki. Masarakambo. In takasani wan mi abwam chineif. Nanga wam chine. De ap 18 jaar. Ja. Atak en de no sap furuf de san disi. I verstaan. Ja. Dat taki soorden. Want de a programma oderai. Ja. De poddes don dat taku koluku. Juist. O yere. Dat we overtuigen want die met de juno. We tak niet opa no tu disi dati. Ja. Dus disi na werkelijk. I verstaan. Ja. Dat we archi a bijiman die etira kondre nuno. Dat we archen meka taki mek yoga jane angadesma dat verstaan. Sabepsa. Dat o archen. En ik ga, want dit geeft me nu wel aanleiding om te vertellen. Want als men vragen stelt, meneer Voorzitter, gaat men antwoord krijgen. Want hier heeft ook een leiderschap gestaan, meneer de Voorzitter. Een leider. En die heeft gezegd, als hij wil, sluit hij de helft van een politieke partij op. Zijn we dat vergeten, die leider? Zijn we die leider vergeten? Meneer Voorzitter, we hebben een leider gehad waar wij als volksvertegenwoordigers klachten hadden ingediend
om strafbare feiten te onderzoeken. En ik noem ze op. Malversatie, corruptie met betrekking tot aankoop van ambassadegebouw van Suriname in Parijs. Naschoolse opvang. Carifesta. Meneer voorzitter, kasreserve verdwijnen, hebben brieven geschreven, meneer voorzitter. Meneer voorzitter. En weet u wat de procureur-generaal in een persverklaring zegt na een paar maanden toen wij weer een brief schreven naar de procureur-generaal? Dan gaat die procureur-generaal naar de pers en zegt: hij heeft zoveel brieven geschreven naar de regering en regeringsautoriteiten, maar hij kan geen antwoord krijgen van de regering om zijn strafrechtelijk onderzoek te verrichten, meneer voorzitter. Dat was het bestuur toen, waarbij vanuit podium, meneer de voorzitter, de procureur-generaal beledigd werd, ondermijnd werd. Meneer voorzitter. En er is recentelijk een uitspraak gekomen tegen een gewezen minister, meneer de voorzitter. En men moet goed kijken waar die telastenlegging is. Het gaat niet alleen om stelen en roven en verdwijnen van enorm veel geld, maar dat gebeurt in een criminele organisatie. Dat is morosmade. Meneer de voorzitter, en nu komt het. Terwijl een ieder wist hoeveel er gestolen werd, wat er gestolen werd, iedereen in het land wist het. Niemand was Oost-Indisch doof of blind. Iedereen wist het. Daar is er een groep van parlementariërs hier geweest in uw geacht college, die dan met een voorstel komt om die persoon die verantwoordelijk is voor deze ernstige misdaden niet mee te werken aan die in staat van in beschuldigingsstelling, meneer de voorzitter. Begrijpt u wat er bedoeld wordt met die criminele organisatie? Zo, dat president een bataki. En op karne, je verstaan. Ja. Maar die zit dat wel karne, Ja. want dat heeft zien. Dat want dat na NDP een parse bedrog. Ja. Want na amoro boenen zij kan je de want de man bedriegt afvallen. 100%. Op één volgende keren, de man bedriegt afvallen, vervoer afvallen. Do omesani en they can take you ai anga you yesi ye archi ye loko dat jou verstaan meki zijn de mekti de na de a regering die si moest tref de maatregel voor meka economie gezond baka want if you go anga anuf de mandis de bijisma ba wansane tagef anu go ko biji tonton na biji tonton tan koti en uno de nga sandati Helemaal niet. isabito Ja. dus en wasan metaki. De sand is belangrijk. Want jabisma labaka want to vakbondsleider. Die want die regering ai. Die want orne via regering en nechi. Dat de want disi omdat de man want taki. A regering is mus got nap gelijk aan want die betene fesi. Dus dat want ik brok op een nasi. Juist. Ja toch? Ja. En a president is dat ik voet na chalmino danga comedy dati. We katafra. We constant binnen de redelijkheid en billijkheid dat we praten. Ja. Sumam chise chise. En mij zo safer. Je wordt een safer. Anga safer. En hoe tralala sorry. Tralala. Nee, safer. Dan te 100 miljoen dan bij go to. No. Dan Safer. zijn dat nog there. Dan me kan safer, dan me sorry you. Ja. Make je verstaan. En volgens mij kom er over. Maar wie takas aan die. Want mi ben de vakbondsleider. Ja. En mi sabi de mij leren na civils. De man taki afufiu na fa bedrijf. Ja. Afufi af de workoman. Dus dat je train je workoman en hem sapsep zijn na bedrijf want hij vindt broka bedrijf. Kijk klaar. Je zoekt money no more. Ja. Maar in je ondersteun in je leer de workoman voor zorgen dat het bedrijf moest krijgen. Ja. Voor een winstdeling ik heb vena in. De vind doet dat niet. Na vernietigen toch. Dus natuurlijk. Dat is na experientie toch. Ja. En dat met deze jaren, met deze experientie. Ze adjes de mij stuurde me aan dat go borokare. Ja. Go trouwe ding. Maar daarom moet je de persoon aan zijn.
Daarom, wat idee is maakbaar. We zo ding, suma broka kondre, toch? Juist. Dat we moesten doen uit dat programma die zie, we zorgen bij de man dat we, vooral de jongen, toch? De jongen, ja. We zorgen dat we kunnen, dis na tori, dis na juist zo, aansang, de mij na kapoje met mijn kibari. Ja. Daarom, uno van programma is, We sorry. Dat luko, boom, en wansani so musabi. Ja, biji wan tu nou minderi. Die be praxeer de wan. Dus een stelletje ego westen. De no be praxeer you, lek jong wan. Tak tamara, in gomoro fara. De be praxeer den kanyang. Dat de no aktrobi nanga you. Es geen beleid. Asa no kan, asa de wa mooi sani. Imang ay pade dat de orbiji feest, de ga casino, de ga disi, de ga dati. Isabi to. Dat die de no de moro de shita kustanga wano paima. Ose seri, jare seri. Anga de saati. De yo kri una noti. Je verstaan? dus dat die, Dus door Archie. Volg. De Nationale Democratische Partij, NDP, is een criminele partij met een veroordeelde moordenaar als ex-voorzitter, die weggevlucht is en zich niet aan wet en recht houdt. De ND-pers zeggen schaamteloos op het podium dat Bouterse even weg is en geven niet toe dat hij een veroordeelde massamoordenaar is. De NDP-regering heeft vele corruptieschandalen en heeft het land leeggeroofd met frauduleuze overheidsprojecten. De NDP is een corrupte en criminele partij omdat NDP-toppers als Hoefdraad en Bouterse op de opsporingslijst staan. Ex-minister Hoefdraad heeft miljarden van de staat verspild en nadelige leningen gesloten. De ex-voorzitter is veroordeeld tot 20 jaar gevangenisstraf voor de decembermoorden en is weggevlucht. De zoon van Bouterse is in Amerika opgesloten wegens wapensmokkelhandel en terrorisme. De corruptieschandalen van naschoolse opvang, Carivesta, waarbij miljoenen Amerikaanse dollars zijn verspild en gestolen. Er werd een villa van $600.000 Amerikaanse dollar voor ex-minister van Financiën Hoefdraad met staatsgelden gekocht. 350 miljoen Amerikaanse dollar verduisterd door Komosuto bij de Surinaamse Postspaarbank. 100 miljoen Amerikaanse dollar van burgers gestolen bij de centrale bank en aan Tjotelal gegeven om interventies te plegen op valutamarkt. 100 miljoen Amerikaanse dollar zonder goedkeuring in DNA uit de kasreserve van de centrale bank gehaald om aardappelen en uien te kopen. 60 miljoen Amerikaanse dollar uitgegeven voor de bouw van Bouterse Highway zonder een aanbesteding en nog veel meer. Zo, dat doe je. Oshi, dat moro bewijs. No de fitaki. ja, Dat anotru. Dan. dat we nog maar begrepen morgen. Sorry. Dat we nog maar begrepen Dat morgen. nog maar begrepen Maar mo. dat eigenlijk wetaki, Alexa wetaki toch? Ja. De man tak voorlicht in ode. Ja. Maar vino een arking, Dene Archie. dat eigenlijk voorlicht in ode. Dan me denk ik, mijn grandpapa was aan het taki. Isabu uba kwechi to. Ja. Dat die chara krabita gotai. Pa watera bechi de. Ja. De van no wanderinga watera ne dirinya. Natuurlijk niet. Nee, toch niet. Als ik kieren. En dat doen Dat ne. doen we doen. Dat doen we doen. Want die voor je taka bijitici no dem. Juist. Na takim takanga Juist. juist. En dat we doen. Natuurlijk. We leggen uit. Wie verstand asan bombo fasi. Ino men no as magi 6 nee. Natuurlijk niet. Maar dat is je nog. Ja. Of oru vice-president. Adin, ik wil leggen uit dat podium. Ja. Bepaalde Tory. Hij legt uit. Waar ben je? Maar ben je vice-president toch? Ja maar nee Maar mama. ben je vice-president toch? Inderdaad mama abon moto amata fita wan le 100 lazy that's my preview. Dus dat nama Tory. Na dat na san van herpaarse bedrog toch. Ja, ja. Ja. Ino sap zo'n tak bedrog no. Ja. Bedrigi. Ja, natuurlijk. Natuurlijk. Hoe Isabi ora sportu. En mi grandma met tata ken. If he mati kor you, if flow. Maar if you kor you serefi. I dede. I verstaan. Ja, ja. En daarom ik wil waskor de jong, want dat sap zij doen. En dan ik nog een manko teji disi dati. Want in bereken me utakasan na fasi. 10 jaar lang, de man teka kondre abara on koers voor 2 taktek. Die de man teka kondre abara. Isabi to. Adin serefi betaki, tak de yurdisi a koers bem de omeni. 600. 600 abem de. Dus de sapsa de liba baka. De man scatera money en ala de sanda tushi. Ja. Voor de scatera money. Voor de regering. Je verstaan. Dan no a president disi. Nange regering. E puru safri.
uit Asani, want we kon apis dat. We gaan zeker net. Is dat het? Ja. Mijn babi, een missie, Ja. die eigenlijk direct fotoron. Ja. Apart zo bedrog bij de aan de macht. Mhm. Die verstand ook. Ja. Dat is maar die bij de bij. En je hebt je vara onder kon bakalo. Mhm. Dat ibri juru. De man kon tishu. Isabi kofoteri. Van dis dati. Dat zo. Alleen den kan konyang. En is afesi van de scatteren van de vernietiging. Daar wan soroto. Daar wan lowe. Daar wan disi. Daar wan tante Jenny. Op Piseng, op het Napu, de omelang hebben de ambra basi voor Gralanti Kurtos op een wette meki. De ruimte voor een soort hoefdraad. Je ruimte voor de maar op een link plafond. Dat tidena die je wordt naar het podium, God forbid, kabatu baha, vrouw, voor haar. Yasra na maya no voor een planeet. Dat tidena die je op het naar het podium, tak volk pina. Suma pina den. Ja. Je was leiding naar het parlement. Ja. Je bent een stap bepaalde tory. Ja, Reno. Ja, toch? Zeker weten, toch? Ja, 3 macht die toch? Ja. Ja, rechterlijke macht. Wetgevende macht naar een uitvoerende macht. Ja. Een wetgevende macht, hey, Ja. naar een wet. Mhm. En van de wet, Asani, de rechter normaal op. Nee, dat ben ik wel. Isabi Nee, toch? nee. Dus aan je wet. Ja. Je verstand dat je moet zorgen dat je san wakker richtig. En je hebt het niet gedaan. Mhm. Isabi toch? Dat is... Je na laatste vrouw die moest taki. Isabi toch? Dus was je zelf kakata podium ko taki. Dus dat die... Dan maak je zoals je taki. Ja. Isabi toch? Dus dat die... Maar je wants van een kennis, een wetenschap, je abi. Ja. Die snappen dirigi. Ja. Ja, wat dekata, density, a durfiteit. Je komt napata op een podium en leg uit dat die 2016 doe bij Pina in een Sheng. Dus dat die... Je Pina volgt 2016, 2010 in 6 jaar is kater een koers voor 2 takten. Is kater missie kabaser betaki. Dat president heeft een koers door 5 unomancha en volk nomancha ren. Ja. Maar ook door kan vervoer door. Isabi dat want dat kunnen bij horiken en aan volk. Isabi toch? Want dan weet je de jong een beetje boda een voeden de op een leerde nog die stelletje egoïsten zijn jullie geweest. Dat isabi toch? Dat is dom aan de standaard te collega isabi toch? Maar ko archamisi. Want het is eigenlijk 87, elke keer dezelfde rommel, dezelfde rotzooi waar je gedompeld wordt. En het is nu zo diep, zo erg, zo ernstig. Ik voel alsof de mensen geen geweten hebben. Want als je zelf auto's steelt, als je computer steelt, als je anything, telefoon, alles steelt en wegdraagt. Ik bedoel, was het een vrijgevochten boel daar dan? Was er geen leiding op de ministeries? De president zelf, wist hij niet wat er allemaal daar gebeurt? Of heeft hij dat allemaal toegelaten, denkende van, jullie komen, Tjan Iwan Konto, dus Mosori, Moberenji. Toch dat gevoel heb ik, ook met de laatste lijst die ik gezien heb met de voertuigen, die gekocht zijn voor een habbekras. Want we hebben het eerder gehad, maar het is nu extreem. Als we het niet stoppen, gaat het doorgaan. Dan komt weer de volgende regering weer. En misschien onze eigen mensen soms ook hoor. Gaan ze blijven stelen. Je moet nu de zaak stoppen. De voertuigen terughalen. Oud-president Bouterse. Geef hem een voertuig zoals dat voertuig dat hij gegeven heeft aan president Venetiaan. Die zelfs op een fiets wil rijden als het moet hoor. Hij heeft er geen moeite mee. Maar geef hem zo'n voertuig en neem al die wagens terug. Want kijk, we moeten verder gaan. En de arme mensen, die moeten we helpen. En hoe gaan we ze helpen? Door geld terug te nemen. Weet je wat ik meneer Adien zou aanraden? Ga gewoon ergens schuilen. Ga schuilen en kom gewoon nooit meer. In elk geval in deze periode kom er niet meer uit. En praat niet, want je zegt een hoop nonsens. Je vertelt leugens. Maar ik vind dat de president door moet gaan. Laat me dit zeggen. Ik ondersteun deze regering voor 100%. En ik vind ook dat de NPS in deze regering moet blijven. Zo. Waarom het VV-natori? Ja, dus je ziet dat je aan mevrouw, als man legt uit en als man een NPS heeft. Ja.
Als maar leg uit ook toe dat hij ondersteuner regering is, of dat bepaalde dingen NDP'er, in dat geval die Adin, moest go kibri, Arab tak serius, dat hoe weet ik ba masar gambo. Nee. Bepaalde dingen, no mag konta podium moro. Nee, de man omkomen, maar de man driai. Ja toch, in ko eigenlijk in go bisto, weet ik toch, in bisto toch. Isabi, want asansa de man zedu, na zuiver was godo de mij potondro traman bom. Dat hij toch. Dat die of kopija voor tu dat was sutu. Ja, dus En dat de man die zedu. en daarom een programma die is hoe zo afvallen bakadak. De man is no mag go ta podium serius de man eigenlijk sani met takken, absoluut met takken. Ja, Absoluut takken de man go ta tribune go sto. de man, zo tribuna. Wat ik stoot bagasi van tribune dat per. Nee, isa fosito be play bala parasi. Hey, Huh? hey. Dan de man die netjes play dat we tegen kan go backfield. Oh, bakfilie, ja. Dus Ja, na Engels is Ja, backfield. bakaveld, ja. Nee, ik ga balkon. Je tek bal jono. Juist. Dat de man sa waterboy. Dus dat Ja, to we worko. Ja. Dat de man se cha water kom. Ja. Fu kan drie wat we worko. Voor de meki. Uiteraard voor de meki. Maar we herstelling. natuurlijk. Je verstaan? En de man is hier, wat gewoon baka. Eigenlijk, afas waar hij ko. Dus, minimaal, je zal me vragen, me zeggen, maar zeg gabo. Die man wa je no. Huh? Die man wa je no. Nee, jere ja. Ay, je ma door. Archie. Sa de man abi. Wan man be waka stara. Ay. Dat vrouw dat daar. Jere mano. Mama be de was slordige fos. Ja. Hij was smano ba respect. Oké. Want Ja. abe li, abe bedrigi, Oké. abe fufuru. Da ateja vrouw dat ik tak dag meneer. En dan zap sa vrouw te. Nee. A vrouw te tak meneer de pufarafi. Dus eigenlijk zeggen we tegen wat hoor, hoe de man is die. Ja. Ja, want die lijkt me zo uit, toch? Ja. Meneer de boer voor jou. Dus in principe, ik zou dat ik wel. Maar go back hier. Amam go backfield. Want dat zijn de faraf de man. Ja, toch, is dat die. Isabito. Ja. Want a mano sabu versama ita ka wansana man sap tak nim teki. Furu. Ja, isabi ba. Teki sang. Teke sang. Teki sang, ben ik kasari. Ja, teke sang. Ja, ja. Dus de man snaf teki. Ja, ja. I just, fade man karasani. Ama kleptomani. Ja, want we zien bepaalde man. Lekker nou. Je ziet, minister van LVV. Hij regering is, hij doet het best. LVV, de bezig, en je hebt de man voor die keer naar tractoren, toch? Ja, de man is director. Dat toch wel parlementari, en go leggen, misser. Par misser, meneer misser. Amandi beetje in de van de. Ama ik go leggen, dat hier nou. Eigenlijk in een video man tractor, in een video man. In video man money. Is dat niet toch? Kan de waman van man de dape, want in Berika tak de mas be go choke to talk. Ja, maar die Dus, ja, jere maar ja. weer tikkie toch, tikkie. Ja, maar jere ja zo. Nee, Vreemde me kan mij actie tak de man chis money. nee. Zeker man van man. Mm. Bedina jugu of den buru. Ja. Alis buru. Ja, ja. Is Berika ne van money van de ofene deal. Ja. Isabi man tractor de man praten. Nee. Lek fabe prati de pompu. Alasan, is dat bisa helemaal praten. Ja. Minister van Overwerk leggen toch, om een tractor met kom, om een maisan met alles weet toch. Ja. Nou, je bent daar meer, Ja. minister. Na anga ethanol project. Ja, toch? $1 million. De man chisi. Ja. Fu India. Ja, En- alasan gue. Ja. De man scattera money. Daarom meki. Lukumi osori wansan. If ya wan organisatie de go suku yepi. Ja, Da. De a yepi e kon if a yepi te takere no. Go bestel de sani. ja. Mi opai. No suku amoni wan kali no man payen. Nee, tuurlijk. Yo, i ayo biji. Ja. Yo ko heb surte. Isabi je gaat een egoïst zijn. Ja. Want in biji boda. Isabi toch. Dat we verdelen money onderling. Dat nou een laji sterk. Ja. Je verstaan. Maar per meser. Ja. Ama dekati. Beteki. Maar ja, wat zeg Mr. ik? Amaro. Ja, Mr. Amaro, ik had dat heel die over de manati. Maar, je zei regering niet doen. Regering, nee, lukken de man moro. Nee. En ontwikkeling, Maar we taki. Sadema doen. dat we moesten takken. We moesten Moestan takken. taki. Natuurlijk. Maar dat en we tak ook toe. De man tak. Die tak van alle kanten. Tak van bachau. Natuurlijk. Je verstaan. Dus dan je shitaki a regering die zie. Ik denk afvallen. Ja. Nu de mij onderhandelen met vakboeien. Ja. En de man bereiken overeenkomst. Dan gaan we morgen beetje deel van vakboeien. Ja.
Rafakstuur. Rafakstuur. Ja. Dat je want toen maar het sputter. Ja. Isabi maar de. Maar de man lekker jaren nou. Rafakstuur moet ook 20% de man kiezen. Ja. Hij heeft geen trakbonden, de man voor veiligheid en zo. Ja. De man komt ook toe naar de editorie. Ja. Maar natuurlijk, de president dat keren nog. TV kon jou neutraal laten, toch? Nee. We gaan een cijfer. Ja. Kijk, die suabi. En if je kon 40 à 50%, nu weer aan het termen Ja. 50%. Ja. Dat if you doing, dat betekent alla salsa udu in de voorjari. Dus a herinflatie zou drop zakken. Ja. Een stabiele koers. Ja. Isabi, sane kom timoro bunkopa winkri. Want Ja. no was man maar ontkennen. Nee. Isabi toch? Ja. Want if je met was ma, Mhm. de yange etaki. Iyama de santiri. Ja. Isab sem dan. Ja. Inom pije. Nee. Je laat het keer doen. Want awan oria spot. Ja, tuurlijk. Terwijl dat sapta ke bij de sampungkopo. Ja. Isabi toch? Ja, en if you want buy boek op Sani. Ja, een foodbasket. Food basket de. Ja, toch? En ja, Foodbasket. walo supermarket no Ja, toch? no. Ja. Ja, walo presi for ala liri dorp misabi. Ja. En parapasi. Mhm. Isabi toch? Ja. Want to landbouwshop. Ja. Je kan go bij je eerste levensbehoeften. Ja. Redelijk. Mhm. Je verstaat. Ja. If you want go buy na diru winkri want ja soms maar luko no. Na lek fosi chiboy ten. Ja. If you be de man be luki en pi karakter ka merk. Amen. Oké. De vas skri faraja. Dat de mai dirigi want i baya ker palani. Ja. Isabi to. Mhm. I be gawan de tra diru winkri. Ja. Fu la mara. Wacht wel. De rest dat be if you be buy one en of one su dat be dat be de su. Ja. If you be baya ker palani. Dat is de best. Mano crossi veri. Natuurlijk. Na crossi veri. Ja. Wan mi weer raja gas skoro. Natuurlijk. Was er gambo. Dus Athene is nou heel trating. Argeren die sabi dat keren nou. Am je bafalo. Ja. No na score schrijven. Ja. Alla chin. Dus schrijven. Sinds je bij crossi gedingen. Ja. Schrift en zo. Hoe wakti? Wat? Fabank. NOB toch. NOB. Ja, NOB. Dat doet ook goeie. Dat is maar goed inschrijven. Ano Jacob namas? Ja toch? Ja. Jagannath Ja, Lasmastra. ja. Ja. De man een speciale fonds. Ja. Voor Igo daarbij, dan word ik aan de man. Voor studenten natuurlijk. No mayere ja. Ja. Maar mwasa buansani. Dus dat is maar van banken got na pata pukuf ma de straat. Anga sakanga money. Dat je ga woyo de tak omi abuan boy. Ina o money jim fa boy. Na sasane. Nou, zijn er ook. Fasane. Zijn er ook zodat Igo daarbij NOB. Ja. Toch? Dat de man tegen dat. Je. Zijn er ook voor inschrijf geld. Ja. Want je paai voor scoren. Ja. Ja, soms de natuurlijk vragen stellen. Van Ja. je paai en baka. Ja. Maar een mogelijkheid de. Dat die chica ga score. Natuurlijk. Want on pisting. Ja. Isabu be takator disi. Ja. Dat ki score no be man paito. Mhm. Dat tu be ga score. Bij jou met de categorie. Dat te be ka also. Dat de lera wan di no mango. Ja. En a regering die stak neemi no Nee. wan asan. Nee. Maar zit Alap chimus mango. Ja. Na figo mamanga papa. Dat we dat de NOB de set up budget. Ja. En daar ga je leren om te budgetteren. Natuurlijk. Sabi toch? Dat zijn er ook. Dat de mij tegen dat keren nou je kan zoveel krijgen, want dit kan je missen. Ja. Want uiteraard, je moet rekenen naar Mawasani. Ja. En dat nou een bank rekenen, nou een bankwet. Ja. So many uit die salaris. No mag ook moeten, want de money moest liepen niet salaris voor de chimnjam. Ja, en je ook toen natuurlijk. Juist. Ja, toch. En natuurlijk in buurt hoort, want men sabet jou, want Bima, toen met die Europa, ik heb me dat a saldo view, a netto, Ja. toch, de mij check ook toe, omdat de man vindt dat je tegen hem ja, dan moet, dan gewoon krauwetje, ze hebben krauwetje. Maar dan nee, Nee. want dat doe je altijd toch. Dat no de. A plannen dat no de. Is Ja. abe voor ons maar stof toch Ja. baroko. Dus dat is toch, Figo meken. dus dat Of is, een partje op panya. Figo meken. dus dat Nee. is, Saye woroko. Dus je moet roeien met de riemen die je hebt. zo simpel is. Isabi, liep naar je stand. Ja. Nog liep boven je stand, want dat heb je 10 jaar terug gedaan. Ja. Isabi toch? Mhm. De man make je denken dat je naar Eldorado ude. Ja. Maar no Eldorado. Dus de man bij de bezig is drinje burgu fremusu De man ben de andere. De man had een groepje, een klikje, in a exi. dat ben De de man, andere. ja, de man dat Eldorado boys. Ja, want Die die verstaan. Latino, de bezittingen zijn de papi. Ja, maar ibap de man en bap boy dat de man ba wa yeye. Aha. Ade tapu fremusu. Oké. Isabi toch? Ah. Dat de man drinje burgu. Ja.
Die sabi toch, de mij klari. Ja, ja. Die sabi dat die daarna die wampjes aan die psa, de mij blazen zo op. Ja. Ja, maar zeg ik, maar ik moet een beetje maar draai dat, hè. Suma. Maar de tijd bakken. Meneer T. Want Sunday vlak moro, maar de tijd, hè. Point of correction. Ja. Meneer T. Baka na ma ab gorong tapu. Dus dat die down stappen. Na ma iriger gorong tapu. Down stappen. Je verstaan. So we archi maluku manana sasa ba yo koromo de jongen. Mi denki dat nga uitleg die si nga focus tang atori. Dan mi denk taki. Wis payati bita. Wis final op Jan. Wis final op Piet. Wis final op Jantje. Mijn vriend, gebruik je verstand. De ka sorgu taki. I kan libi in a kondere. Mama serna. Sobu so trushani na grondplan wansani maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je shitaki, i kan libi, i sabi dat je jompo, dat je opo, dat je napo, dat je kan luku gabirti, dat je tak, ai, mina wa jaja sarana mawanti, de menyaf mi eji patu. Dat belangrijk, ja. En mina masara dek met die gambo. Ja, familie bang. 9 jaar we takik ba. En if you want jaja sarnaman, then I'm throwing it op straat. Je bent misschien no. Je mag een maya de berma. Daar heb je plastic zakken. Batra. Natuurlijk, uno leg uit. Tenminste, traditie leg uit naar de regering. En naar de regering is er een dape. Liksem naman is er een dape. En liksem taki gambel op taki. If you want jaja sarnaman, dan kan nak kapi bosu. Mine troe doti. Nooit more straat. En ben je bij de regering. Voor zorgen dat je oncontrole na tankri. Het is ook grand tangi de centralisme. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't.